jongen. Hoe smaken de papa's? De papa. Ja, jongen. De papa's. Ik ben niet de... Que rico. ¿Cómo se hace? Mierda! Hey, die smaak is wel fucking sweetie. Shit. Kijk, Zei je dit? Así que... Tonto. Laat haar proeven, laat hem maar proeven. Proef. Proef dan. Lach maar. Ja, vaya merda. Dat is prima, carajo. Ja? Dit como in España, jongen. Ga ik eens zien. Voor mij is lekkerder. Ga door. Ja, ik moet naar de stad, maar dan is de stad al dicht. Ja. En naar de A6 die kan ik niet, want dat heb je wel niet nodig. Waggie. Ik heb een waggie nodig. Pot sweetie. Maar esta ya está, moeder. Zo, gewoon op, je hebt gewoon op mijn camera lens gespuugd. Oh nee. Kijken. Kom maar weer. Kijken. Dat wij. Lekker Ben je nog steeds aan het filmen? Ja, menos. Kom jou hoeft dan ook.